In Biet reizig je ik viskend door Friesland. Ik tref bekende Friezen om te jaren te visken en we weer om te gaan naar haar Frieske roots. Deze week ben ik op pad met Willem de Vries, popjournalist en presentator van Noorderwien. Hij neemt dus mee naar het Noordburgum van zijn jeugd. We gaan bij een bijzondere klompfabriek del. Dan moest ik naar huis, hè? En dan moest ik tussen tellen. Die klomp ben kapot. En wie had Biet in het Boeterveld. Dat is de beste knaap, jongen. Daylight it spoke, so clear and so. Ik ben onderwijs naar Broeksterwoord voor een bijzonder treffen met de muziekgoeroe van Friesland, Willem de Vries. Beter bekend als Willem Woordpiek. We gaan je het visken in de prachtige natuur van het Boeterveld. Een plak dat Willem als jongen, die het hikken en tuin is in Katterbra, vaak kwam. Blinded by hunger. Ah, Willem, goeiemorgen. Nou, goeie. Goeie. Hoi. Ik denk Willem Woordpiek die komt, joh. Ik dacht dat carry on maar gewoon, maar doe haast ook al hoor. Elke dag. Helaas net naar het werk. Nee. Dat kan ik net uitlezen, maar ik ga ze dagelijks horen. Waar ben we? Boeterveld. Dat is de ruimte waar ik opgegroeid ben eigenlijk. Ja, hè? En ik heb de familie-roots nog te lezen. Ja, wist. We hebben in de vier familie een werf gehoord. Hier in het gebied? Ja, hier bij Van Worstenwal. Mijn mama had er nog wennen, dus ja, heb ik hier altijd heen te varen. Ik wil maar een hengeltje maaien. Al. Ja, en een leuke vrouw in mij, een feestje vieren en dat soort dingen. Nou Willem, denk je maar. Recognize what's deceased and what's alive. But don't repeat what I just said until boulders turn to. Dus dit is kent terrein voor die, hè? Het Boeterveld. Ja, dit is het hele gebied hier, want ik kan me altijd met de fiets del. Want ik ben op Kattenbrug en ik moest altijd op de fiets eerst naar Dokkum. Op een gegeven moment ben ik ook te liften trouwens, maar ja, dat doe je in de puberteit. Hè. Maar dan komen we hier ook wel del. En sigaren roken, hè? Stjongsigaren. Ja, stjongsigaren, ja. Ik ben nog steeds net warmer dan hier, maar dat stonk is de ziekte. Ja, maar het moest, ja. Ja, pak je lucifers mij van men. When it's done and all this is gone. Willem en ik lezen de boot in het rijt en zie je een mooi visplak in de laiten. Wie meid je viskaart kleer, doch een mais op een hek en gaan er weer om naar Willem zijn jeugd. En dus krijgt het plak naar mijn katterbrouw. Hoe wil het daar als liedse Willem? Van mij het totaal onschuldige jeugd gewoon. Ik lees in die tijd een heel de kameleonboeken. Had ik nog trouwens. En ook mijn jeugd onschuldig dan ja, zit een beetje in die hoeken. Het is plattelandsleven, een lied streekje, iedereen koelkoor. En ja, we gaan de grijden in, zo, klimmen in BM. Ijziekje, letterlijk op een klompjes naar Squalata. We hebben een redelijk drokke dik van huis. Dat kan mij maken dat de eerste verkeerslichten er kwamen. En dat ik dat fascinerend vond. Rood, groen, oranje. Ik had wel fascinerend naar dat bakje zitten te zien. Wist daar toch in aanraking met de muziek kwam? We hebben een keer een oude transistorradio gekregen. En dan luisterde ik altijd naar de radio, Radio Luxemburg. En toen kreeg ik al de droom, ik wil voor de radio werken. En ik wil muziekprogramma's maken. Alleen ik hier Kattenbra, Zolderkamerke, Frisk. Geen enkele illusie, maar dan heb ik echt geen illusie dat ik ooit Nederlandstalige of Engelstalige radiomeisjes hoor. Maar uiteindelijk ben je toch popjournalist worden. Hoe is dat zo aan? Hoe is dat zo rond? Uiteindelijk via. Keyhole, jongerenwerk, Waterfestival. Met mijn broer heb ik een Big Apple management van bands. Hier wat contact met Hilversum. En ja, met mijn grudebek ik zijn het onderhoortje Henk Westbroek. Als het nog eens een klusje had, dan bel eens maar even, no? Ietsje bluff. Ja, natuurlijk bluff. Met mijn dikke Frieske accent. Ik denk nou, dat wordt hem toch net. Toen heb ik op een gegeven moment een telefoon thuis gekregen en zijn oude bakkelid een telefoon. Ja, met Henk Westbroek hier. Heb jij volgende week wat te doen? Ik zei, nou nee, hoezo? We maken heen. Nou, je hebt in Londen Black Sabbath. Kun je die even interviewen voor de VARA? Kun jij dat wel? Ja, natuurlijk kan ik dat, jong. Dus ik leid down en ik... Shit. Wat ga ik nou doen? En dat is een heel dubbele tijd, want mijn heid die was heel ziek. Die lag echt letterlijk op sterren, die kanker. Dus ben ik heen geweest. Ja, in het huis dan, maar ze zei, ik in een Londen voor de VARA. En hij zei, doe maar, zei, die 3 dagen. Hij zei, als het thuis komt, ben ik er nog wel. Maar het gewoon echt op zijn eind. Dus dat is een hele vreemde tijd weer. En dat ging nog haast mis, want ik kwam op Heathrow aan. En toen gingen ze de eerste generatie van die röntgenapparatuur. En die schoten mijn tas eronder terug. Maar ja, in de microfoon zit een stukje koolstof en dat soort dingen. Met een tritsje erin naar een grutterapparaat. Ja. Dus wat bleun oer. Een staafje met een trit naar een non-grutter ding. Dus bom. Ja, bom! En dat wie in de IRA-tijd.
En ik praatte onduidelijk Engels. Dus die gast die denkt, you're Irish. En ik heb een Nederlands paspoort, maar die dacht dat ik een Ier weer. En die shot naar dat belt. En die doet me hier ding, die shot me jongen. En die slaat op een knop. Serieus. Op een alarmknop. De sirenes gaan gewoon. Dat is echt gebeurd. En heel Heathrow lijkt plat. Maar toen moest het nog, want ik moest die man nog interviewen. Alleen zo naar het apparaat hier op een heli. Maar het zou toch dat er explosieven in zitten. Dus ik ga praten man als brugman met brieven van de platenmaatschappij en uitnodigingen. Alles jongens, nee jongens, ik ben van de vader, ik kom uit Nederland, bla bla bla. Nou jongen, dat gaat 2 uur door. Maar ze gaan me loslaten. Ja, die ging alleen. En ik ga Black Sabbath interviewen. Maar ja, toen kwamen ze thuis en hoe je de situatie doet. Ja, vreselijk naar. Ik bedoel, door de doorriep, maar dan is het letterlijk de kamer in en daar leidt hij in heid op bed. Ja, en dan komt hij in eigen euforie. Als jong mens, begin 20, kost vol met verhalen thuis. En dan, dan zit er wel figuurlijk in met een honkbalknuppel bij de deur. Dus, hoor. En ja, ik weet nog ook dat ik heel veel dicht sloeg. Ik zie geen woorden meer. Dus. Wie de grut? Ja, potverdikke, de jongste zoon. En die stapt op vliegtuig met de grote Vara, omroep, naar Black Sabbath. En die zit in een duur hotel zit hij de grote artiesten te interviewen. En dat je dat aan mijn meidjes heit, ja, de piekenvel. Het is nog wat beter Fred, Willem. Ja, het is wat in beweging. Gitter, mijn maatje, en zet hem aan. Help maar binnen. Ja. Oeh, dat is het beste Ik kanaal. ben niks grauwe brazen. Dat ik maar rustig ben. Dat is het beste kanaal, jongen. Oeh. Master zien, hé. Grauwe brazen is dit. Ja. Nou, Master zien. Was het maar even vasthouden? Ja, tuurlijk. Dit is een mooi plaatsje, Master zien. Is het net mooi? Een plaatsje. Wat een beest dit, jongen. Nou, Willem. Ik zet hem uit het netje weer in het water. Ja, daar gaat hij al. Ja. Maar dan altijd weer even weten dat hij weer in het water leidt. Ja, dat gaat er. Saturday Satan, Sunday Saint. Wie hel je de angels in en varen naar Noordburgum. Het dorp dat zich de jeugd van Willem afspelen. En het dorp dat klompfabriek Skerjon al haast 174 jaar in bedrijf is. Dit is het plak dat Willem en heel Noordburgum haar een klompen kochten. Dat is echt mooi. Ja. Waar zijn we? Ik denk dat dit het hart is van Skrion, hè? Klompenman, klompenboer, zei ze mij altijd. Ik kwam hier als lied jonkje al. En dan mocht ik maar hier klompen halen. Het is fantastisch hier. Je wordt echt nog, heel met de hoorn en heel mechanisch worden die klompen maken. Heel lieds, hè? En het is gewoon lieds. Ja, je wordt productie draait. Maar zo, je zit gewoon hier met zwitten per kop. Ik had nog een mooie plaat van. Ja, mooi man. Maar is dat liedse jonkje, maar die liedse klampjes. Ja, dat ben ik. Mooi hoor, dat is een beetje Sherlock Holmes petje. In de boos met zijn eigen wiers. Ja, ik ben wel eigenlijk een mondje. Ja, nou hoe die klompen sprutsen, daar dienen we alles op. Het winter zwaar weer, van Noordburgum naar Kattenburg has een asfaltdiek. Een paralleldiek. En dan kwam de trekker met 2 aanhangers en daar staan de melkbussen op. Maar had nog winter weer alleen een laagje sneeuw, wist wat wij dan in. Dan gingen wij erachteraan hingen met z'n allen. Alleen het probleem weer ik stuk en dan leidde ik eerst neer. En dan wist binnen een maand wist die klompen kwijt. En ik zit die vertellen, dan moest ik naar huis. Hè. En dan moest ik tussen tellen, die klompen ben kapot. Die en die. Ja, daar zit er weer een gat in. En die hij en men weer een leuk, vindt we een hoen, dat video, en dan moest ik hier weer hebben. We varen weerom naar uw plak in het Boetefield om verder te visken. En u te zieken wat nog eens een woudpiek is. Wat voor mij de woorden binnen is de enorme loyaliteit onderling. Loyaliteit speelt onder woordpieken een enorme rol. En dan maakt het fouten meidje, en dan maakt het verknoeien en verrotzooien en dan maakt het verbaljen. Zolang is de loyaliteit onderling maar net verknalst. En dat speelt bij mij ook worden. Ik kies bij mij alles uit voor het wat worst. Maar in mijn loyaliteit ben ik zwart-wit. Je krijgt me 100% of net. En een heel heug, ik zeg maar een populair, do-it-yourself mentaliteit. Zelf doen. Bij mij thuis in het gezin, mijn zus, mijn broer en ik, alle 3 zijn als bijna al hetzelfde. Ik doe hetzelfde. Ik weet wel, mijn vrouw komt uit Noord-Holland bij. En we lieten dus huis verbouwen, trouwens stel woordpikken, een woordsbouwbedrijf. En mijn vrouw die kon die cultuur helemaal net. Die zit bij een koffie, nou, hoe woon je met haar? Nou, zo. We redden er wel mee. En meer water ik net zijn. En mijn vrouw zei, komt dat wel goed? Hij zei, als die man zegt dat het goed komt, Dan komt het. we redden er mee. Je noemt maar gewoon het werk, hoeft er net door in te zitten. En dan kwamen ze jongens thuis en die alles klaar. No? He, ze weer de Hollandse cultuur bent, met papieren, plan, afspraken, handtekeningen, lullen.
Je wil het zo, dan doen we het zo. We redden het maar. Ja, waar dan in? Dit is eigenlijk weer een gouden. Boem! Master Sjen. Maar zo deze scheppen. Ja. Ah, dit zit er goed Daar uit. komt er. Ik loop hem naar het net zitten. Daar komt er. Een hele trouwe, in jongen. een netje. Komt-ie. Jongen, Willem. Ah, dat is knap, joh. Prachtig, hoor net. Mooi, echt een mooi beest, man. Dit Prachtig. is een plaatsje, toch? Ja, dit is echt een plaatje. Zet hem weer om. Ja, daar gaat hij, jongen. Prachtig, hè? Ja, mooi ook. Zie je dat? Ja, daar gaat hij al weg. Nou, een prachtige dag, net. Ja, prachtig plak. Die kom hier zeker weer eens. Zij is het. Nijwieken in Biet. Hap de moeder hoop. Hier neemt dus mooi naar Sien Wommels. Goeie.